Dit binnen ze dan, de twee nieuwe wethouders van de gemeente Achtkarspelen, Jelle Boerema en Harjan Bruining. Beide binnen geen onbekenden in de Noordoost-Friese politiek. Nou, dagswer wethouder, ging je dat aankomen, Sjoem? Eigenlijk net. Hè. Je neemt geen afscheid om weer om te komen. Hè. Alleen toen kwam de vraag van, dan lezen de nodige uitdaging naar Karspelen. Daar hebben we eigenlijk wat ervaring bij nodig. Van Soest nog een keer wollen. Nou, toen kreeg ik er op steeds meer zin in en ik denk van ja, dan lezen we wel wat complexe vraagstukken die oplost worden moeten. Dus daar heb ik wel zin in. Het kwam wel onverwachts. Ja, dit is eigenlijk niet meer aankomen. Nou, nog een keer wethouder worden, zal in Achtkarspelen. Maar dat maakt het wel extra leuk. Bruining en Boerema maatje dus na zo'n 2 jaar weer haar een rentree. Bruining in dezelfde gemeente, maar Boerema stappen in 2022 in Boergemeente Noord-Est-Friesland. Viel me zien. Ik miste toch het hier bij bestuur. En ik kwam gewoon iets beetje een soort zwart katten terjochten. Maar gelukkig kreeg ik een hele mooie baan in Greensland. In het aardbevingsgebied in Loppersum. Nou, daar kon ik echt ook van betjutting werken voor de mensen. Echt in de versterkingsoperatie. Hè. Maar ja, en dat die ook een mooie baan. En dat drukt het gemis ook al een beetje van het openbaar bestuur. Maar ja, toen kwam vorige week de vraag van de gemeentebelangen. Jelle wist weer wethouder worden in Achtkarspelen. Nou ja, en dan zei ik, ja, dat doe ik. Daar heb ik weer nog gedaan. Bruining is intussen zelfs al weer wat on the go. Ja, dat kon ik net litten. Hè. Dus zodra het eigenlijk bekend wordt dat ik weer wethouder word, ja, dan ben ik direct de dossiers weer in doekt. En zeg van ja, waar zijn oplossingen? Hoe kun je de skeer van het gemeentefonds kwarting beheinen? Hoe kun je de organisatie straks zo lean en meer mogelijk opbouwen, zodat er toch nog wat slingers ophangen worden kunnen. Dus dat zijn eigenlijk wel dingen waar ik me nou mee bezig hoor.